deze video ben ik helemaal naar Limburg gereden om te meeten met Glowmovies. En ik meet met ze omdat ik ze super aardig vind en niet omdat ze een zwembad hebben of iets in die richting. Nee, grapje, ze zijn wel echt oprecht aardig. Ga ze even checken. Maar laat het nou toevallig net zo zijn dat ze ook een zwembad hebben. En ik had laatst een briljant idee. Zoals sommigen van jullie misschien wel weten, als je dry ice in water gooit, dan komen er heel veel bubbels en heel veel rook en het ziet er gewoon cool uit. Dus ik wilde heel graag 100 kilo dry ice in een zwembad gooien. Ik had dus niet alleen een zwembad nodig, maar ook iemand die gek genoeg was om mij er 100 kilo dry ice in te laten gooien. Verder hebben de mannen van Glowmovies ook nog enorm veel dingen in hun tuin gebouwd, zoals trampolines, duikplanken en schommels, en het is best wel awesome. 3, 2, 1... Dus laat even in de comments weten welke challenge ik volgende week moet doen. En doe alvast een duimpje omhoog, want anders dan gooi je 100 kilo dry ice op jou in je bed, 's nachts. En dat is koud. En voordat we beginnen, het blijkt dat nog steeds meer dan 50% van de mensen die dit kijkt nog niet geabonneerd is. Dus, Giel, ik zie dat je kijkt. Klik maar op die abonneerknop. Doe maar. Dankjewel. Hey, hallo. Daar ben ik. Vandaag met... Glowmovies. Yes, met Glowmovies. Ik heb namelijk 100 kilo droog ijs. 100 kilo? Ja. En ik moet er vanaf. En toen dacht ik, ik moet iemand vinden met een zwembad. En deze hebben een zwembad. Dus bedankt dat ik 100 kilo dry ice in de zwembad gooi. Ja. Ik ben echt benieuwd hoor. Ik ben ook echt benieuwd, ja. Wat gebeurt er dan? Maar dit gaan we op het laatst doen. Dus we gaan nog even rustig gaan. We gaan eerst even kijken. Wat is dit allemaal? Is dit al? Dit is nog niet online, toch? Dit heb ik nog nooit gezien. Ja, ik weet niet wanneer jouw video online komt. Ik denk woensdag volgende week. Oh, dan staat deze wel allemaal. Wat een ziek ding. Ja, een schommel. Ja, nee, neem even mee op een rondleiding, jongens, want dit is wel een hele zieke tuin, hoor. Dit is wel een hele zieke tuin. Eerst naar het noorden. Dit is dus een schommel. En hier kun je gewoon keihard schommelen en dan hoor je het zwembad in je land zicht als je eruit springt. Dat is wel heel sick, hè? Ja. Maar stort hij niet in? Nee, ja, hij is... Eerst hadden we met touw en toen was hij geknapt. Toen vloog ik tegen het zwembad aan. Oh mijn god. Ja, ga even schommelen. Demonstreren. Je kunt wel echt horen, hè? Oh, ik ben bang om het rond te staan, hè, jongen. Kan je ook een salto er vanaf? Ja, ik heb een dubbele gedaan. Maar... Nee joh. Ja. Oké, okay, nice, nice. En wat hebben we nog meer? We hebben een trampoline. Jullie hebben kapot veel trampolines. 10 trampolines. Wat moet je ermee? Trampolinespringen. Oh shit, Sherlock. Dat is wel waar, ja. Dit zijn de duikplanken. Oh joh. En hoe weet je dan dat het niet instort? Voor het testen. Dat weet je niet. Dat zul je nooit weten. Dit is echt wat ze op het boerenland gaan doen, hè. Gewoon... Ja, je veert wel een beetje. Woehoe! En dan kan je zo springen. Ja, dat ga ik zo meteen wel doen. Ik heb het gevoel alsof we... van de duikplanken zou moeten springen. Ja? En van de schommel moeten springen. En jij ook, Sieben? Wel, hè? Jij moet een salto leren vandaag. Nou, ga jij als eerst, Sieben? Zwemmen? Dat is goed. Laten we zeggen, zo koud. Hoe wil je erin springen dan? Van die trampoline of zo? Wel met een trick, toch? Wel met een trick. Ik kan letterlijk geen salto. Zal ik salto proberen? Probeer een trick, Sieben. Alright. Oh shit! Oké. Okay. Hey, dat vond ik nog best wel nice. Dat was gewoon een salto. Oh, ik ben helemaal nat. That's what she said. Ja, dat was echt hoog inderdaad. Ja, dat ging hoor. Je hebt niet gelogen. Ik wil jou het ook een keer zien doen, man. Ja, ik wil het ook wel doen, denk ik. Het voelt wel alsof ik dat moet doen. En natuurlijk kon dit niet goed gaan. Ik heb een beetje natte voeten. Huh? Ik moet ook maar gewoon mijn vertrouwen dat jullie dit goed gebouwd hebben. Oké, ik ga doen, ja. En zoals je kan zien, glijdt mijn linkervoet weg. Dat ging maar net goed, Stefan. Oké, nou, het valt me eigenlijk wel mee hoe koud het is. Ik zag hoe perfect die landing was. Ik wilde precies zo landen zoals ik deed. Oké. Ik had eerlijk gezegd niet gedacht dat hij die kon. Nee? Nee. Nou, bedankt voor het vertrouwen. Doe eens eerst een salto op deze trampoline. Nee man, dat vind ik kut. Hoezo? Wacht, jullie kunnen dit goed. Leren het eens hem. Ja, je moet eigenlijk eerst een beetje op je rug landen en zo. Ja, weet je? Yes, man. Nou, het moet gewoon. Veel dichterbij dan dit kwam het niet. Mooi joh! Wat is dat voor iets geks? En hier is een krok. Dit is echt super random. Daar is het dus voor dat je er niet in flikkert. Dat je kunt zien. Oh, ik dacht hij is ervoor zodat je daar je krok kan opbergen. Toen gingen we alle trampolines achter elkaar zetten in één rechte lijn naar het zwembad. Oh.
Ik denk dat dit moeilijk is omdat het eruit ziet. Oké. Vervolgens besloten we een klein parcoursje te bouwen om te kijken wie het als snelst kon afleggen. Het parcours gaat als volgt. Je springt over de picknicktafel, over de dozen, loopt over de trampolines, doet een 360 op de middelste trampoline en eindigt in het water. Kan niet misgaan! Dit kan niet fout gaan. Okay. Nu had je echt een hele inspiratievolle quote mogen zeggen. Shit, okay. Als het leven je laat zitten, wees dan niet bang om weer op te staan. Steen, papier, schaar. 3, 2, 1, go! Oh shit! Oh shit! En een 360. Oh shit! Oké! Yo! What's the time? 11 seconden en 3 en 11 seconden? Ja. What? Ik voel echt als veel meer, man. Ja, voor mij ook. Heb jij gefraudeerd? Ja. Oké. Okay. Dat ben ik nu, hè? 3, 2, 1, go! Ja. Zo. 10/13. Ja. 3, 2, 1, go. Klein tukje. Gaat ie? Kom, 360. Ja. Hele mooie afsprong, hè? 11.96. Oeh, laatste plek tot nu toe. Niet slecht, ik vond de afsprong wel mooi. 3, 2, 1, go! Oh shit. Oh. Hij moest er hoor. Oh ja! Oh. Hij springt ook niet, hij duikt er gewoon in. Wat denk je? Ik gok 10-2. 9.39. Oh shit! Wie heeft er dan gewonnen? Jij. Echt? Ja. Oh. Ja. Nou, gefeliciteerd. Dank. Leuk hoor, in je eigen zwembad winnen. Leuk hoor, man. Echt leuk. Toen was het klaar met de onzin. En tijd voor de dry ice. Exciting! Ik ben heel benieuwd. Denk je dat het internet de waarheid vertelt? Of niet? Dat we doodgaan. Of dat. Gewoon die dingen eraf en even kijken hoe het eruit ziet. Want, Of ik gooi er eerst één mini pack. Ja, laten we dat sowieso even testen. Maar we hebben wel iets nodig om die aan te pakken. Ik weet het, ik ga er gewoon Stefan is aan. Oh, wat is dit? Oh, dit is heel raar. Oh, dit zijn gewoon blokjes allemaal. Hebben we een handschoen of zo? Als het nu al zo erg rookt, dan moet het onder water toch wel heel ziek zijn. Misschien is dit wel gewoon het beste idee dat ik ooit heb gehad. Het zou zomaar kunnen. Ik denk het wel. Ja, dat is vast wel goed, toch? Weet ik niet. Ik ga een klein handje erin gooien. Hè? Nee, doe de Thijs inderdaad niet na. Zal ik dit erin gooien? Ja. Hier komt ie. Oh. Dat is niet niks, hè. Het borrelt gewoon. Ja. Ik denk dat het wel gaat lukken eigenlijk, als ik zo zie. Maar durf je er dadelijk in te zwemmen? Ja. Ja, tuurlijk. Dit kan niet fout gaan. Dit kan niet fout gaan. Oh mijn god, daar gaan we. Echt zo opnieuw. Ready? Okay, ja. 3, 2, 1. Oh, holy shit. Oh mijn god. Oh joh. What the fuck? Durf je erin of niet? Nou, ik weet het eigenlijk niet. Het ziet er heel onheilspellend uit. Heel hard. Ga je erin? Nee, ik heb echt niet. Ik heb water. Oh! Hoe voelt het water uit? Ja, niks. Dat is steeds komen de golven, joh. Kijk, dat wel in, denk ik. Ik durf er ook wel in. Wat vind je dan nu? Maar nu? Oh, mijn tuin is veel. Kijk, die tuin. Wow, je ziet hier helemaal niks meer van. Het baait ook allemaal weg door die wind. Zal ik met die GoPro erin springen? Oh mijn god, dit is heel ziek. Ik ga erin springen. Nu! We hebben echt gek, jongens, Stefan. Stefan, ik weet niet of dit een heel goed idee is. Ik denk niet dat het een heel goed idee is, maar ik heb wel het gevoel alsof ik het moet doen. Ik denk dat ik anders niet kan slapen vanavond. Maar je komt toch sowieso op die bodem? Ja, waarschijnlijk wel. Ja, fuck it. Oh.
Hey, het voelt helemaal niks, gewoon. Wat? Het voelt zo raar. Het voelt met een wildwaterbaan. Ik voel dat ik graag erin spring, want je proeft het ook een soort van. Wil ik er nog een keer in? Maar de muur ziet er ook echt sick uit. Hoe voelt het erin? Ik ga er ook in duiken, ja? Je voelt helemaal niks, het is gewoon water. Kun je gewoon staan? Het raakt hem, het proeft! Ik zeg je eerlijk, ik had niet verwacht dat het zo goed zou werken. Nee, ik dacht echt, het gaat een stuk. Nice, nice! Yes! Toch, uiteindelijk toch wel het beste idee ooit. Het beste idee van Nederland, van de hele wereld. Beste idee dat ik misschien ooit wel in mijn hele leven heb gehad. Misschien wel.